Dames en heren. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to this program, during which you will listen to three poets from Belgium, Spain, and Jamaica. My name is Tseert Bruinja, and I will be your host tonight. My introductions will be in Dutch, but you can follow what I've got to say about the poets in English behind me on the screen. Let's start with the first poet, the eerste dichter. Lies van Gassen, dichter, beeldenkunstenaar en docent, debuteerde in 2008 met de bundel Hetzelfde gedicht Steeds Weer. Van Gassen werkt graag samen met anderen in kunst- en poëzieprojecten, zoals in Waterdicht, waarin ze een tekst geschreven door dichter Peter Teunink illustreren. Ze creëert ook haar eigen combinatie van tekst en beeld, die ze graphic poems noemt. In Sylvia bijvoorbeeld strooit ze haar verzen bij, over en tussen tekeningen een dikke zwarte inkt. Aan de gedichten in haar meest recente bundel Wassende Stad, waaruit ze vandaag voornamelijk zal voordragen, kwam geen kwast of potlood te pas. In deze bundel wordt louter door middel van taal een levende, ademende stad geschapen, met lichte zomerdagen, het gedrang van de menigte en een broeierige, drukkende sfeer. De gedichten in Wassende Stad zijn van taal gemaakt, maar ook van taalmuziek. Door kleine variaties of verschuivingen in herhaalde zinsdelen of nieuwe woordcombinaties weet de dichter ons te verleiden, onder andere om naar een zieke wereld te kijken. Luister maar. Je zit op de rand van de wereld en bijna iedereen is ziek. Je kijkt naar de huizen van op de rand, je daken ziek van de wereld, die zich ooit nog eens opblaast met het geweld van een van binnen rottende vrucht. Door haar gebruik van herhalingen en opsommingen doet dit werk ook aan de poëzie van de Amerikaanse dichter Walt Whitman denken. En de manier waarop hij de hele wereld wil omvatten en grijpen in al haar tegenstellingen en tegenspraak. Je broer leegt zijn zak en spreidt de armen. De boekengooier spreidt de armen. Het kind onder het bed spreidt de armen. Een vergeten geliefde spreidt de armen. Wassende Stad neemt de stad in al haar kwaliteiten, positieve zowel als negatieve, tot onderwerp. Die actuele thematiek biedt de dichter de mogelijkheid om onderhuids aan maatschappijkritiek te doen. Nergens wordt de boodschap echter schreeuwerig of prekerig. Altijd blijft er ruimte voor zintuigelijke beelden en prikkelende formuleringen. Van Gassen toont onze stad, die laat zien hoe opbouw, ontaard en ondergang die echter weer voorwaarde is voor heropbouw, zoals het leven zelf. Het is een plek om te bouwen en om te zingen. Uw aandacht voor Lies van Gassen. Hoe elke zomerochtend de lucht werd onderverdeeld in vlakken. Donkere vlakken, lichte vlakken, half doorschijnend paarlemoerenvakken, vakken waarin het licht als een speld, de zon als een rand, vakken waarin de wind als water, net uit als een lichtje. Naast het water groeit een dorp van opgekropte bollen. Uit de stroom rijst een donkere, haast zwarte mensenzee. Een menigte danst met televisiehanden. Eén is onzichtbaar terwijl ze in de kantlijn schrijft. Een zich ontrollende lijn als een klosje zilverdraad over onze witte, inwisselbare gezichten en hoe die kleurig oplichten in het duister. 12 uur later ligt een man aan het station. Zijn hoofd blinkt als een ei in de zon en dan iets met een elleboog, geknakt, trillende ogen en een vloed uit mond en neus. Een roterend licht, gele mannen met blauwe handschoenen en wij die niets begrijpend wegfietsen naar verte. In je haar liet ik een Japanse kerselaar los. En in de jaren waarin we dit huis zullen verlaten, niet zullen terugkeren, bloeien ontmoetingen op, ontbotten bekenden. Op elke straathoek heb je mij opnieuw ontmoet. Wegvliegen we, over straten, tuinen, steeds verder van de knoppen, om te veranderen in wie we zijn. De dag dat niemand nog durfde te feesten. Volle zon. En toch plots was daar de dag dat niemand nog durfde te feesten. Ochtendlicht schoof over het plein, maar we deden geen terrasjes.
We lagen niet in de zon, aten geen taart, droegen geen fluorescerende kleren. Nee, we flaneerden niet langs palmbomen, droomden niet samen naast de aankomstlijn, joelden niet mee aan de rand van het grasveld, vormden met onze lijven geen parade van kleine overwinningjes. We gingen naar geen enkel concert, namen geen treinen, bleven ver van jaarmarkten, winkelzondagen, schoven in de supermarkt op lamlendige rijen en probeerden ons gezicht te verbergen. We verjaarden zonder feest. We studeerden af, maar zonder feest. Wat zouden we trouwen zonder feest? Zo werd het 1 januari zonder een dronken, uitgevaagde nacht, 1 maart zonder zon, 1 april zonder vis. Zelfs op 1 mei bleven we arbeiden met bestofte gezichten. We verkozen geen nieuwe leiders, warmden geen nieuwe huizen, kleedden ons uit in oude straten en verborgen ons onder een afdak van doek. We zetten stenen, roerden mortel en begonnen oest te bouwen. Iets dat moest scheiden, iets dat moest ordenen, iets dat beschermen moest rondom. Je zit op de rand van de wereld en bijna iedereen is ziek. Je kijkt naar de huizen van op de rand, je daken ziek van de wereld die zich ooit nog eens opblaast met het geweld van een van binnen rottende vrucht. Een overrijpe bes, een te laat geplukte aardbei. De dag is een krap pak. Je draagt het en het neemt je mee naar mulle huizen, de ondraaglijke witheid van kantoorgebouwen. Ergens in de zolderkamer kruipt een kind ongewassen onder bed, dagelijks, alsof het zich met monsters meten wil. Je schrijft een vacature uit om jezelf te zijn. Maar de dagen worden steeds kleurlozer en er daagt geen ander op. Je zit op de rand van een wereld die in dunne gaten valt, die elk door kleur, textuur en lengte een ander soort tunnel gaan vormen. De gladde tunnel die van de dom tot winkel na winkel verder leidt. De korrelige tunnel, eigenlijk half zacht, die parken verbindt met bomen, een tafel, een nestrand, een huis. En dan in steen de tunnel die leidt naar ver buiten de stad, waar de bus wacht en men rokend de uren verslaat, belkaart na belkaart verlegd. Je kan alles naar je hand zetten. Maar wat is het nut wanneer dakpannen door de lucht gaan als vliegende zakdoeken in een oneindig trage beweging en men de tijd elke derde tel stilzet, de koepel zich elke tweede tel sluit? Met je gekafte hand eet je de boeken op die men je toewerpt. Met de gehakte grijp je naar elk voorwerp dat mij nadert. In het midden van je reis heb je een man ontmoet die met 1 hand in de hoogte en de andere in zijn achterzak een vluchtlijn kon zijn voor de toekomst. Je kan alles naar je hand zetten, maar het richtpunt verdween. Tunnels gingen zich ronden tot een stuwe, gewelddadig en eeuwig dat enkel naar zichzelf leek te gaan. In de rand van dit alles strijd je dan voor verdampende idealen. De man in het pak spreidt de armen. Een levende vluchtlijn spreidt de armen. De wachter aan de tunnel spreidt de armen. Je sollicitant spreidt de armen. Je broer leegt zijn zakken en spreidt de armen. De boekengooier spreidt de armen. Het kind onder het bed spreidt de armen. Een vergeten geliefde spreidt de armen. Je overleden neef op de kast spreidt de armen. De moeder in de deurlijst spreidt de armen. Een wachter van tijd spreidt de armen. Je zus kust haar kind en spreidt de armen. Iedereen die ziek is, spreidt de armen. Je zit op de rand van de wereld en je weet... Er is niets. Ik heb tijd. H is voor heldin. Helpfunctie, habitat. Handdoek, heimwee, havermout. Helften die sluiten tot kamers. H is voor behendigheid. Retrobehang. Voor herbeginnen. Het herademen na een verhuizing. H is voor hartvormig. De hemisfeer die een wereld wordt waarin alleen jij nog past. Hulpeloos.
hertekend na een huilbui. H is voor hinder. Een hobbelpaard, een hoedenplank, je handdruk op een halve maandag, het ontbreken van een hitteschild. H is voor halfstok. Een handeling die je niet handenvrij... Het hek van de havenmeester, de hond op de helling. H is voor de holbewoner in de hoeve, het hotel naast de hooiberg. Je hutkoffer onder de hemelkoepel, je huisdier handwarm. H is voor hecht, de hoogslaper in de hoekwoning, de haarband als een hagedis over je hoofd, je honger naar honing. De harmonie van een hemellichaam dat heerlijk behagelt... We deden alles in omgekeerde volgorde. Je benen vielen uit de lucht als takken. Je armen trok ik in mijn palmen en ik nam je bij de ellebogen vast als een bewaarengel. Toen kromp je, verdwenen borsten en heupen, werd je kaaklijn spichtiger en sprong je in tuinen rond. Je ploeterde in een zwembadje, draaide rond in een te wijde rok, stapte op mama's hakken, je mond wijd open voor die beslaglepel. Terwijl je haar fijner werd en verdween, groeide je hoofd tenslotte tot je steeds ronder en zachter werd, je oogjes weer blauw en nieuw, maar dieper in de kassen, en je weer in mij verdween. Spanwijd een vlakte, die boven de luchtspiegel secondenlang ademt. Tot een rimpeling, een suizen, de koepel versplintert plots. Lichtvlekken worden gevels. Lijnen worden ramen, straten. Schaduwen trekken ons als meutes over bochtige routes heen. De weg wordt op- en afgerold en ondertussen trillen stemmen, verdoven wolken. Tussen onze woorden hebben we een geweer verstopt. Achter onze tanden zit een touw dat twee geesten verbindt. Maar dit is onvoorzien. Onze levens kruisen naamloos in dit gele voertuig en als ik je oogopslag verlies, dan los je op. Iemand heeft iets afgesneden. Een weg met een holte, honderden levens met een schot, een dag met de nacht, die me dronken uitrolt over de keien van Taksim als versplinterd glaswerk tussen bloedvlekken. Ik mis je jongensvel, waarop ik dansend de vreemdste tekens zet. Ik lees het, maar mijn tong onkundig proeft de letters niet. Ik mis je jongensvel dat nu, later, stug tegen mij schuurt. Onbehouwen stoot je stem tegen mijn elleboog. Ik kan je niet tussen mijn palmen leggen. Ik mis je ogen die dagen later nog twijfelend schitteren in de videobeelden van een inval, een artikel over de aanslag op dit wit oplichtende blad. Ik mis je jongensvel, gestroopt van je doorschijnend blanke botten. Het hing te drogen aan de vensterbank, maar mijn hoofd vouwde niet op. Uiteindelijk wordt het net als hier. Hier wordt het net zoals uiteindelijk is bedoeld. Een grondvlak van geërodeerde baksteen, brandend cement, een zandstorm, roestige stalen stangen, een hand. We likken het puin op. Groenoogig en vuil, en verlengen ons stratenplan naar een paar dorpen verder. Het is warm. We zetten onze haren recht boven de steppen en bouwen een nieuwe stad. Ik schrijf een gedicht met een navelstreng. Die mij over betonnen daken, langs elektriciteitsdraden en een beregend spoor weer naar mijn binnenste trekt. Mensen zijn op zoek naar gebouwen. Mensen bezitten huizen, doen er niets mee. Elke kamer is een antwoord op een vergeten vraag. Je pakt een wolkje, wrijft wat tederheid tussen de nerven van je hand. Kunstmatige landschappen worden op- en afgerold. Ergens langs de weg liggen glanzende kinderschoenen. Aan een omgekeerde tafelrand staart een vader mij aan. We gooien gebouwen plat. We bouwen de vlakte met nieuwe daken waarin de maan danst. We zijn dragers van muziek. Zilveren doosjes vormen wankele wanden.
Met een balpen trek ik blauwe lijnen onder mijn haren. Geen enkele ruit blijft in mijn heel. Uit de hoogte kijk ik verder naar de stad. Op mijn stoel plak ik een vogel. Je moet me langzaam openknippen van teen tot kruin. Dank je wel. Het is inderdaad warm. En mooi ook die vertalingen met huisdieren en hamster. Ik weet niet of jullie dat hebben opgemerkt. Mooi hoe creatief de vertaler in dit geval was. De volgende dichter. Sonia Bueno werd geboren in een Spaanse enclave in Noord-Afrika. Ze studeerde Engelse literatuur en literatuurwetenschap in Madrid en houdt zich bezig met de grenzen van het woord en de verhoudingen tussen poëzie en andere kunstvormen, zoals dans en fotografie. Haar gedichten die soms maar uit één regel bestaan, hebben een fragmentarisch karakter en kennen vaak een sterke visuele vorm, zoals een druppel of een knoop. Bueno, ook filosoof, verkent niet alleen de grenzen van het woord en de vorm, maar ook geografische grenzen. Haar bundel Aral uit 2016 beschrijft het grensgebied tussen Kazachstan en Oezbekistan, waar het steeds verder uitdrogende Aralmeer langzaam in een zandwoestijn verandert. Aral is een bundel vol woordgrapjes, speels en dodelijk tegelijkertijd, die gebruikt worden om menselijke overblijfselen af te zetten tegen het worstelende lichaam van het stervende meer. Bueno is even geïnteresseerd in filosofie als in poëzie, en bovenal in poëzie als filosofie, die ons een nieuwe blik op de werkelijkheid biedt. Door de lens van de taal een mooi voorbeeld daarvan, biedt. En regels daar een voorbeeld van zijn de zon gaat onder aan beide kanten van het huis. Of voilà, het lichaam dat overgaat in een voile van verbrande naalden. Herhaling speelt een grote rol in deze gedichten, maar ook de deconstructie van etymologische zekerheden. Denk aan de manier waarop het woord hoezo, spintol, steeds terugkeert in de bundel Retales. Vaak opgesplitst als ha tussen haakjes, hoezo. De haakjes herinneren ons eraan dat het woord ook de arbeid, het zwoegen van uso, gebruik bevat. Een ander voorbeeld is het woord latas, dat in het Spaans zowel blikjes als hartslag betekent. Of de nudo's die steeds terugkeren, die niet alleen fysieke knopen, maar ook textuele kernen zijn. Hoewel ze diep geworteld is in haar eigen excentrieke Spaans, heeft Bueno ook ruime kennis van Europese, voornamelijk Engelse poëzie en talen. Het is geen toeval dat Retales een aantal Engelse analogieën suggereert. Retails, retails, rituals, zelfs re-tales. Dit is speelse poëzie, waarin uit Beckettiaanse fragmenten hele personages gestalte krijgen en het spel bloedserieus is. Sonia Bueno reikt dan ook geen kralen of madeliefjes, maar zandkorrels zoals iemand een tumor naait van zand in haar baarmoeder, voorheen woestijn. Uw aandacht voor Sonia Bueno. Good evening. Una cala abrasada, un crujiente relato bajo los pies, un habla de costumbres como hablara el silencio. Un amanecer perforado casi de memoria aquellas señales, escamas desprendiéndose hasta de su nombre, porque el viento sí. Y en el desprendimiento, lo que escucha medra, flecha en márgenes del blanco. Adentrarse en el mar vacío, acariciar lo que seca la palabra. Hurgar en el mar, vaciado, como una imagen, hurgar el fondo y no decir. Cruz, resucita al sacrificado, mitad aspa, mitad antorcha. En el desierto
no se distingue del desierto. Velo. Cuerpo desierto en la orilla. Desierta. Velo también al cuerpo. Sentado detrás de un velo de agujas quemadas. Desierto, espejo de sed, despejo desierto para beberse en el espejo. Ara desierta, mar labrado a medida del cáliz, mientras marchan los dioses al sacrificio, el pez, su forma anzuela. Porque la palabra es un ojo, caminan en silencio, se acostillan, se colman de signos separados, suben por el cuerpo del otro con todo el lastre de sus cuerpos. El lugar al que viajan, el lugar que desandan hace años, sus pies ya han secado el mar y huellan aún olas enterradas. Un otro escarba en el horizonte la sed. Hasta las uñas describen un murmullo amarillo, como de olas astilladas otras uñas. Inseminas nombres al desierto, muda erosión, me deletreas. Carne dura, ubres áridas, rocas que nutren a la madre desconocida. El pez es un mamífero que es una vaca. Rumia consuelo a otra vaca que tampoco conoce la palabra mar. ¿Acaso mar deriva de marsupio, pero vacío? ¿Acaso mar es la deriva del horizonte a punto de quemar la sed? Es bueno ser carne dura cuando puedes caminar sobre una palabra sin echar de menos a los peces. Ven la sed de la tierra, la sed de ver en el áncora de la hoja lo que de tallo carece. Arpón. Entre dos ausencias, sed, arqueando fielmente el anzuelo, como si no hubiera palabra ni luz. Articular ausencia se estremece, volverlo a hacer. Y no poder hablar de este desierto como él habla, mueve, esparce, y desordena sus huesos. Cuando afina el oído, siente su cuerpo oculto bajo una piel de ojos abiertos. Los sonidos cribados se mezclan con la oscuridad y en la mezcla crepita una sílaba. Se pregunta entonces si esa facultad suya para encender engranajes lo separa. Muerde como raicillas. Se amamanta de palabras cosas, hasta la última palabra cosa a palabra a cosa. Frente al marco referencial, una contracción y retroceso automático, porque lo sabe. Todas se olvidan. El apetito fabrica leche de arena. Como son todas latas, iguales prefiere masticar etiquetas. Despegadas de,
Papeles se adhieren al paladar. Palabras hinchan su boca. El collage de lenguas ingerido sorprende así. Cadáveres desnudos cerrados. La palabra se conoce que desgastada por el uso se hila en la fábrica, es más, un cierre hermético y ovillos yacen dentro de cada lata, delicias para lenguas muy, muy dulces. Se conoce que de vez en cuando se conoce que una piedra dura siente. Lo escrito fuera de la fábrica, fuera del libro, teje una red de ficciones, manchas, vigilias. Mano nada lee cuando enciende la luz, echa el cerrojo. ¿Qué nada escribe si se perfila anterior al texto o mero vislumbre? Tapiar la puerta de la fábrica con todos los nudos dentro. Cose sus pies, borda un anillo en su mejilla. La que no distingue de pieles comparte sudario y a la aguja llama comunión. Más allá de la noche surcan guiados por el barquero y un candil de estrellas lejanas. Nicho, el río espejo de sed, roto, en movimiento inesperado, se reconocen, pero ¿quién bebe de un espejismo? Después de muchas noches huyen, regresar a la primera noche o a la noche anterior, la sola, palabra. Algo habrá polillado su piel. Sabe que aquella tormenta es eco de la escama. Luz arada. Resplandor biliar. Lápida celeste. Recién teñida, luzaral, ojo de azafrán, seco. Meseta, hueso de nitrato, sarde ya sin médulas. Polvo, el desvertebra, escozor, clausura, óxido. Piel, parálisis y astillas. Palpa la quemadura. Éxodo, estrías, barcos muertos. Dos cordones umbilicales acartonados encallan barcos y callan, encallan barcos en costras de sal, espinas. Fantasmas, marineros de algodón, fantasmas. Thank you very much. Geploegd licht, prachtig. Safia Sinclair, die opgroeide in een Rastafari-gezin op Jamaica, werd zich tijdens haar studie in de VS steeds meer bewust van haar eigen identiteit. Ze schreef gedichten over in het Engels, de taal van de kolonisator. Maar dan wel vermengd met invloeden van het Jamaicaanse patois. Alleen al door die spagaat van taal is haar toon strijdbaar en zijn haar gedichten ook een aanklacht tegen de koloniale geschiedenis. Sinclair vertelt ons over haar ervaring als zwarte student in het zuiden van de VS. Haar jeugd op Jamaica en de patriarchale machtsstructuren in haar thuisland. Over het in stilte meedragen van het litteken van haar vaders handen als ze naar school gaat.
Of de onbuigzame, ongebroken vader met laag hangende buik uit wie ze is gesmeed. Over haar grootvader schrijft ze: het bloed van mijn overgrootvader was dik geklonterd met rietsuiker en overproof rum. Toen hij bloedde, druppelde het dik als melasse, klonterde zwart als speeksel in de keel. Iedere rode mier van de grill tot de Fransozengrot kwam aan zijn ader wroeten en sabbelen, waar zijn been gehonigd was met een suikerzuurde rotting. Voor Sophia Sinclair is het schrijven ook een manier om de verborgen orale geschiedenis van haar familie en haar eiland, zoals aan haar doorverteld door moeders en tantes, door moeder en tantes, te vertalen op schrift. Om het niet verloren te laten gaan, als eerbetoon aan de vrouwen die onze woorden en dagen tot leven hebben geweven. Soms schrijft haar eigen werk als een koortsachtige golvende lyriek en als overlevingsstrategie. Elke schrijver die geen diepe wond of pijn met zich meedraagt, kan volgens haar beter wat anders gaan doen. Haar vertalers Bindervoet en Henke zeggen: het ritme van de Caribische Zee is nooit ver weg. Net zo min als de verhitte en weelderige planten, dieren en geestenwereld van haar moederland. Haar taal is niet dichtgeschroeid en gekoloniseerd, maar lijfelijk en uit diepe gronden opgeborreld. Dat klopt. De taal van Sinclair staat open. Open voor invloeden van uiteenlopende namen als Plath, Baldwin, Kafka en Kahlo. In haar debuutbundel Cannibal verweest ze bovendien haar eigen werk met The Tempest van Shakespeare, waarin de figuur Caliban, anagram van Cannibal, model staat voor het westerse witte beeld van de West-Indiër als wilde, maar ook voor haar eigen zelfbeeld als eeuwige buitenstaander. Uw aandacht voor Sophia Sinclair. Thank you, Al, for that lovely introduction. Hi, Rotterdam. Who is it? Sadly, this is my last reading at the festival. I'm going on a plane tonight to Jamaica, back home, where I'm doing another literary festival. But so I figure this is my last time to try out my little sprinklings of Dutch. But I've had a wonderful time here, and I thank you for being so warm and welcoming and for your love of poetry. I will be reading poems from my debut collection, Cannibal. And the word is called cannibal because of the linguistic history of the word. The word cannibal is the English variant of the Spanish word cannibal, which comes from the word caribal, a reference to the native Carib people whom Columbus thought ate human flesh, and from whom the word Caribbean originates. So, by virtue of being Caribbean, all West Indian people like me are already, in a purely linguistic sense, born savage. This is home. Have I forgotten it? Wild conch shell dialect, black apostrophe curled tight on my tongue, or how the Spanish built walls of broken glass to keep me out, but the doctor bird kept chasing and raking me in. This place is your place. Wreathed in red sargassum, ancient driftwood nursed on the pensive sea, the ramshackle altar I visited often, packed full with fish skull, bright with lignum vitae plumes. Father, I have asked so many miracles of it, to be patient and forgiving, to be remade for you in some small wonder. And what a joy to still believe in anything. My diction now as straight as my hair, that stranger we've long stopped searching for. But if somehow our half-sunken hearts could answer, I would cup my mouth in warm bowls over the earth and kiss the wet dirt of home.
taste, bogue, mud, and one long orange peel for skin. I'd open my ear for sugar cane and long stalks of gungo peas to climb in. I'd swim the sea, still lapsing in its sodded frame, the sea that again and again calls out my name. I have a very specific order here in which I have to read the poems, which is not usual for me, so I'm going to stick to it. This next poem is called Family Portrait. At our table, we don't say grace. We sit silent in the face of our questions, a crown of mosquitoes swarming our heads. In this picture, some hot day in March, the sun makes a strange halo around my ear, light exploding in our dining room window. Outside, the mongrels whine against our door, two pups forbidden shelter for their impurity, my weak heart dividing to offer all its scraps. But what could I offer them when I knew nothing of love and took my corrections with the belt every evening? There, in that city of exile, cobbled square of salt, rust, and rebellion, my father's face looms its last obstruction, where the dark folds of bougainvillea remain on climbing the one clipped flower of my objection. That withering bloom still hangs limply in its tangled brooch, my dress, my hands, bruised and falling loosely about my thighs, unable to ask for a single thing. And perhaps it was only the rain howling in my ear as I observed my doppelganger in the shadows of the frame, setting fire to the curtains while we slept, poisoning whatever dark potion fills my father's cup, my mother at his shoulder with her fixed pitcher pouring. She was pregnant then and still wore the mouth of her youth, so quiet and unsure of itself, her fingers 12 points streaked across the jug's fogged glass. There I am again. I am not myself. Long before I shed my Medusa hair, before anyone caught my sister eating black bits of a millipede shell and yellow fur caught in her teeth, I had my crooked guilt, my brother with his dagger at my throat. This is us. This is all of us. Before we knew, this life would shatter, moving wild and unwanted through the dark and the light. This next poem is called Autobiography, and it's probably the shortest poem I've ever written. Autobiography. When I was a child, I counted the looper moths caught in the dusty mesh of our window screens, fed them slowly into the hot mouth of a kerosene lamp, then watched them pop and blacken soundlessly, but could not look away. I had known what it was to be nothing. Bore the shamed bloodletter of my sex like a banishment, wore the bruise mark of my father's hands to school in silence. And here I am, still at the old window, dying of thirst, watching my girl self asleep with the candle flame alive in my ear, little sister yelling, "Fire!" Next poem is Pocomania,
And Pocomania is a Jamaican folk religion that involves dancing and chanting as a way of communing with the past and with the dead. And so in this poem, I tried to enact or embody the rhythm of a Pocomania ritual. Pocomania. Father unbending, father unbroken, father with the low-hanging belly, father I was cleaved from, pressed into, cast and remolded, father I was forged in the fire of yourself. Ripped my veined skin, one eyelid, father, my black tangle of hair and teeth. Born yellowed and wrinkled, father, your jackfruit, foster my overripe flesh. Father, your first daughter, now severed at the ankles, father, your black machete. I remember your slick smell, your seed dark, your rum froth, wailed and smeared my wet jelly across your cheek. Father, forgive my impossible demands. I conjure you in woven tam, Lion of Judah, father, your red, gold, and green. Father, a flag I am waving. Father, a flag I am burning. Father, skittering in on a boat of whale skeleton, his body wrapped in white like an Orthodox priest. Father, and his nest of acolyte women, his beard coma, his primrose, his dahlia, his Nagasaki blossom. Mother and I were none of them. Father washing me in eucalyptus, in garlic, in golden seal, fathering my exorcism. Father the harsh brine of my sea, making sounds only the heart can feel. Father a burrowing insect, his small incision, no bleat, but a warm gurgle. Daughter entering this world, a host. Father your beach animal, your lamentations in the sand. Mother, her red bones come knocking. Mother, her red bones come knocking at the floorboards. My mother knock knocking at his skull when he dreams. Scratching at your door, my dry rattle of Morse code. Father, let me in. With the mash mouth spirits who enter us, father, the split fibula where the marrow must rust, father, the soft drum in my ear, daughter unweeding her familiar mischief, mother jangling the rib cage. I am here. This next poem is Hands, and it's written in tribute of my mother and women like my mother in the Caribbean, whose labor often goes unsung and untold. So this is for her. Hands. Out here, the surf rewrites our silences. This smell of ocean may never leave me, our humble life or the sea, a dark page I am trying to turn. Today, my mother's words sound final, and perhaps this is her first true thing. Her hands have not been her hands since she was 12. Motherless and shucking whatever the sea could offer each day, orphaned in the tide of her own necessity, where the men of war ballooned, wearing her face, her anchor of a heart reaching, mooring for any blasted thing. Sea roach and black-haired kelp, jeweled perch or a drop of pearl made with her smallest self, her night prayers a hushed word of thanks. But out here, the salt depths refuse tragedy. This hand-me-down life burns sufficiently tragic. Here, what was cannibal masters the colonial curse, carved our own language of the macabre, sucking on the thumb of our own disparity. Holding her spliff in the wind, she probes and squalls, trying to remember the face of her own mother, our island, or some strange word she once found amongst the filth of sailors whose beds she made, whose shoes she shined, whose guns she cleaned, while the white bullet of America ricocheted in her brain. Still, that face she can't recall made her chew her fingernails, scratch the day down to its blood, the rusty sunset of this wonder, this smashed archipelago, our wild sea grape kingdom overrun, gold and belonging in all its glory to no one. How, being 12-fingered, she took
her father's fishing line to the deviation and starved of blood, what grew savage and unwanted, pulled until they shriveled away. Two hungry mouths askance and blooming, reminding her that she was still woman, always multiplying as life's little nubs and dreams came bucking up in her disjointed. How on the god teeth she cut this life, offered her hands and vessel to be made wide, made purposeful, her body opalescent with all our clamoring, our bloodline of what once lived and will live and live again. In the sea's one voice, she hears her answer. Beneath her gravid belly, my gliding hull, a conger eel. My mom always enjoys that poem whenever she's in the audience. She holds up her hands and she says, "These hands, these hands." She was born with six fingers on each hand, so she likes to give it as evidence. These are the hands. These famous hands, she says. This poem is called Mermaid. Caribbean thyme is 10 times stronger than the English variety. Just ask Miss Queenie and her Royal Navy, who couldn't yank a Jamaican weed from her rose garden that didn't grow back thick, tenfold, and blackened with the furor of a violated man. The tepid American I sank with my old shoes over the jaws of the Atlantic could never understand the hard clamor of my laugh. Why I furrowed rough at the brow, why I knew the hollow points of every bone. But dig where the soil is wet and plant the proud seed of your shame tree. Don't let them say it never grew. Roll that saltfish barrel down the hill, sending that battered thunder clanging at the seaside moon, jangled by her long earrings at our sea, 10 times bluer than the bluest eye. That mint tea whistling in the Dutch pot is stronger than liquor, and take 6 spoons of sugar, please. What can I say? My great-grandfather's blood was clotted thick with sugar cane and overproof rum. When he bled, it trickled heavy like molasses, clotted black like phlegm in the throat. Every red ant from Negril to Frenchman's Cove came to burrow and suckle at his vein, where his leg was honeyed with a diabetic rot. And when he caught my grandmother in his wide fishing net, he served her up cold to his wild-eyed son. Mermaid on the deck. I'd like to give a special thanks to my marvelous translators, Robert Jan and Eric. We worked together and they asked me questions about translating, and it was very insightful. It gave me a new way to think about my poems and how my poems are in conversation with the listener. And this next poem in particular, I think I'm very grateful to them that they managed to translate it wonderfully. So this is Portrait of Eve as the Anaconda. I made it very difficult for them, as you'll see. I too am gathering the vulgarity of botany, the eye and its nuclei for mischief. Of man redacted, I came, am coming, fasting, starving, carved myself, a selfish idol, its shell unsuitable. I, twice discarded, arrived thornside, and soon outgrew his reptilian sheen, a fine specimen. Let me have it. Something in violet, splayed in bird lime, legs an exposed anemone against jailbait August, its X-ray sky. This light, a gorgon slick, polygamous doom. And God again calling much too late, who aches to stick an ache in my unmentionable.
His primal plant remains elusive, wildfire and pathogen, blood not of human, flesh there in his beard. How I am hot for it. Call me murderous, a glowing engine timed to blow. Watch it go with unjealousy shadow. Let me have it. This maidenhead primeval schemes what ovule of cruel invention, the Venus trap, the menses. And how many ways to announce this guilt? Whore's nest of ague, supernova, wild stigmata, womb. I boast of Vogue sacrosanctum, engorging short pornographies, the cells unruly strain, rogue empire multiplying for a thousand virile thousand years, my wings pinned wide in parthenogenesis, such miraculous display. I wrote that poem while taking my classes in my PhD program. When I decided the reading was much too boring and I had to make something exciting out of it. And I discovered that Victorian women were forbidden from practicing botany because the cross sections of flowers too closely resembled female genitalia. And that was seen as too vulgar. And so I said, okay, I can write a poem about that. This is my last poem, and if any of you saw the event last night, you'd have heard this poem already. This is a poem I opened with called Center of the World. I guess I can give a little bit some sort of context. As I said, I'm in my PhD program, and a couple years ago, a professor in my program called me into his office to express to me he had grave concern that he thought my poems had too much of a female conceit and that I would alienate male readers and editors. I told him that wasn't an accident. And also, it didn't matter much to me. Somehow, I managed to go on and write my little poems of female conceit. But sometimes when I read this poem, I like to mention him. Mark Irwin from USC. Here it is, Center of the World. The meek inherit nothing. God in his tattered coat this morning, a quiet tongue in my ear, begging for alms. Cold hands reaching up my skirt. Little lamb, paupered flock, bless my black tea with tears. I have shorn your golden fleece, worn vast spools of white lace, glittering jacquard, gilded fig leaves, jeweled dust on my skin, corn silk hair in my hems. I have milked the stout beast of what you call America and wear your men across my chest like furs. Stickpin fox and snow blue chinchilla, they too came to nibble at my door, the soft pink tangles I trap them in. Dear watches in the shadows, dear thick-thighed fiends, at ease, please. Tell the hounds who undress me with their eyes, I have nothing to hide. I will spread myself wide. Here, a flash of muscle. Here, some blood in the hunt. Now, the center of the world, my incandescent cunt. All hail the dark blooms of amaryllis and the wild pink damascus, my sweet Aphrodite unfolding in the kink. All hail hot jasmine in the night, thick syrup in your mouth, forked dagger on my tongue, legions at my heel. Here at the world's red Mecca, kneel.
Heer Eden, Heer Bethlehem, here in the cradle of Thebes, a towering sphinx roams the garden, her wet dawn devouring. Thank you, Val. Strijdbaar, zo zien we het graag. Het is nu zo pauze. Daarna kunt u naar het programma dat heet Van Tevoren Bedacht over conceptuele poëzie en poëzie die zich aan vooraf opgelegde beperkingen houdt. In de pauze kunt u de bloemlezing kopen en een biertje drinken. En daar wens ik veel plezier mee. Dank voor uw aandacht.